Van der Elzen uit Erp is een grote plantenkwekerij met veel seizoenarbeiders die overal verspreid in Oost-Brabant wonen. De seizoenarbeiders komen vaak uit Polen of uit Bulgarije of Roemenië. En daar verzorgen wij natuurlijk ook de huisvesting voor. En voor die huisvesting, daar hebben wij heel veel verschillende locaties voor. Op dit moment een 15-tal in Erp en verre omstreken. En we willen onze huisvesting op een andere manier gaan inrichten. Het bedrijf wil die arbeiders nu centraal huisvesten, op hun eigen terrein. Wij willen dat bouwen op onze eigen locatie, tegen ons bedrijf aan waar we nu staan, op deze locatie hier achter mij. Dus dan hebben wij ze bij de werkzaamheden en dan hoeven we zo min mogelijk met mensen rond te rijden. Het voordeel voor de werknemers is dat ze hun eigen ruimte krijgen. En dat wil zeggen dat we goed naar onze mensen geluisterd hebben. En die willen toch heel graag zelf hun eten klaarmaken. Die willen meer privacy, dus die willen minder grote kantines of eetgelegenheden. En dat krijgen ze een eigen badkamer. Een eigen keuken, een eigen slaapgelegenheid met twee personen. Dan hebben ze prachtige privacy. Dat kan volgens het bestemmingsplan? Ja, inderdaad. Daar zijn we met de gemeente natuurlijk aan de slag gegaan. En nadat we dat verder uitgewerkt hebben, dan hebben we een zogenaamde omgevingsdialoog gehouden. En daar hebben we mensen ruim uitgenodigd. De eigenaren van het bedrijf Van der Elzen, die wonen zelf ook in het buurtschap Kraanmeer. En die vonden het ook belangrijk om de buurt goed daarover te informeren. Was iedereen even blij? Nee, niet iedereen is meteen enthousiast voor deze plannen. En dat snappen wij zelf ook wel, want het zijn veel mensen waar wij huisvesting van gaan maken. Maar tot nu toe moet ik ook eerlijk bekennen dat we vaak complimenten krijgen dat er eigenlijk met onze huidige huisvesting ook weinig tot geen problemen zijn. U zegt ze zijn al tevreden. Waarom zou je dan nog bouwen? Ja, maar ja, je moet altijd aan de toekomst denken natuurlijk. En tevreden, daar zit nog verschil tussen. Precies, leg dat eens uit. Want... wat ik net zei, hè, als je dus niet meer 's morgens vroeg 3 kwartier in de bus hoeft te zitten voordat je op je werk bent. En wat is nou het voordeel voor jullie? Wij willen gewoon goede mensen aan het werk hebben. En het blijkt gewoon als je de huisvesting goed voor elkaar hebt, dan worden mensen enthousiast. En dan kunnen wij die mensen die wij broodnodig hebben bij ons bedrijf, want zonder seizoenmedewerkers zijn wij helemaal niks. Ja, dan kunnen we onze bedrijfsvoering op een goede manier blijven voeren in de toekomst. In het weekend zijn de mensen vrij. Maar de mensen in Erp hoeven niet bang te zijn dat er in het weekend ineens 300 seizoensarbeiders door hun dorp wandelen. Ja, dat is een interessante vraag die ik me gesteld is tijdens de omgevingsdialoog. Er werd met name gesteld als de mensen dan naar de winkels gaan in het weekend of ze dat allemaal tegelijk gaan doen. Ik denk dat niet. Wij bieden overigens als Van der Elzen bieden wij winkelmomenten aan. Dat wij met eigen vervoer naar winkels en omgeving gaan op gezette tijden. Maar natuurlijk, wanneer mensen zijn daar vrij en te gaan om te staan wat ze willen. Daarvoor bouwen wij dus ook een park. We zijn van plan om ook een fitnessruimte erbij te maken. We denken zelf aan een assortiment van kruifkoortje misschien wel in de toekomst, ook als daar behoefte aan is. Maar daarnaast, zoals iedereen, zoals wij zelf ook, de vrije tijdsbesteding van die mensen, die mogen ze echt zelf invullen. Ja, want er is genoeg vertier hier in de buurt. Dat denk ik wel. We leven in zo'n mooie omgeving, hè? In de Meijerijstad. En ik zou dan zeggen in Erp en omstreken. Dat vind ik nog mooier klinken, maar dat is mijn persoonlijke mening.